Apple heeft onlangs een nieuw besturingssysteem uitgerold voor de iPhone, namelijk iOS 10. En daarbij zijn een hoop dingen natuurlijk veranderd en vernieuwd. Er zijn ook een aantal dingen hetzelfde gebleven. Maar waar veel mensen toch een beetje moeite mee hebben, dat is het nieuwe lockscreen, het inlogscherm. Want je moet namelijk nu ook klikken op de knop in plaats van alleen je vinger erop leggen om een code in te vullen. En veel mensen vinden dat vervelend en ook lastig om aan te wennen. Ik zelf vind het bijvoorbeeld ook eigenlijk wel een beetje vervelend dat ik moet drukken op die knop. Het is natuurlijk iets heel simpels, maar als je niet gewend bent, kan het vervelend zijn. Maar nu kun je het heel makkelijk uitzetten, zodat je gewoon weer teruggaat naar hoe het was eigenlijk. En ik ga jullie vandaag laten zien hoe je dat moet doen. Nou, hier gaat het eigenlijk om. Als ik namelijk alleen mijn vinger erop leg, dan zegt hij druk op de thuisknop om te openen. En dat is wat veel mensen niet gewend zijn. Maar goed, ik heb het nog niet uitgezet, dus ik moet het even doen. En dan ga je naar je instellingen toe. En dan moet je zoeken bij je algemene instellingen. Druk dan maar op. Toegankelijkheid. Dan ga je een klein stukje naar beneden toe. Dan heb je hier de thuisknop. Die knop heet de thuisknop. Zo. Goed, en dan staat er plaatsvinger om te openen. En dat is de functie die we aan wil zetten. Als je die namelijk aanzet, en je gaat weer lekker terug. En je lokt hem. Zo. Als ik nu mijn vinger erop ga leggen, wordt automatisch de telefoon ontgrendeld. Zonder dat je op de knop hoeft te drukken. Succes! Vond jij deze video nou handig en wil je vaak van dit soort handige tips zien? Vergeet je dan zeker niet te abonneren op het YouTube kanaal van Handig. Geef even een blauw duimpje omhoog. Laat een reactie achter. En vergeet het ook absoluut niet te delen met je vrienden en familie. Want wellicht dat zij er ook nog wat aan hebben. Tot ziens! Dat is handig!